2 jaar lang sukkelen Sven Roes met blessures en mentale problemen. Hij moest zelfs ophouden met shorttrekken, de sport die te zal leef had. Maar Safir kwam het gelukkig net. Roes knokte hem weer om en maakte dit weekend zijn rentree op het EK Shorttrack. De Gietjerker gaat op medaillejacht op de 1000 en 1500 meter en riet ook nog de relay. Op dat onderdeel zagen we ook Shinky Knecht in actie. Van het EK Shorttrack naar de Australian Open. Want Sander Arends speelt het sneun in de tweede ronde. Voor het eerst in zijn carrière kwam de Ljouwerter voorbij de eerste ronde. Want tegeer met zijn dubbelpartner Luke Johnson versloegen ze een Spaans duo. Door het helien van de tweede ronde komt Arends de top 50 van de vrouwenranglist in. En daarmee is het de heegst spelende dubbeltennisser van Nederland. Het bekeravontuur van sportclub Jereveen zit erop. Quick Boys wint na verlenging met 3-2. Andries Noppert wie de grutte slemiel om Veensterside. Hij voelt 10 minuten voor het in, veroorzaken daarna een strafskop en ziet er in de verlenging bij de 3-2 echt net lekker bij. Als het verliest is het snel goed. Vooral dat je een amateurploeg, dus ja, daarmee is kan je en ik mezelf ook. De knop zal gauw ommatten, want Snij speelt het Jereveen alweer. Dan komt Ajax op bezoek in het Abel Lenstra stadion. En vanzelfs Jesto der Manje weer alles oer in de sportcast. Ontzag via deze Omroep Friesland Sportflits. Graag. En de volgende flits.